Susanna Veldmeijer, ben jij echt iemand die je gang moet laten gaan? Nou, zo af en toe wel hoor. Ja, want zo heet je nieuwe single, toch? Ja, dat klopt. Laat mij in mijn gang maar gaan. Dat is de tekst van mijn nieuwe single. Ik heb 2 eerdere singles uitgebracht bij Emo Hartkamp en Norris Buddy daar. En dat was de tekst: ik heb liever dat je gaat en ik heb genoeg van jou. En ik dacht, het is klaar, ik heb genoeg van jou. We gaan nu even een andere tekst. En ja, laat mij in mijn gang maar gaan. Dus het is echt weer een levenslied. Dat is het zeker. Herken je jezelf nou goed in het nummer? Ja, wel en niet. Ik ben zelf moeder en vrouw van. En ik ben altijd iemand die altijd alles voor iedereen wil regelen. En mezelf daardoor een beetje op de achtergrond zet. En dus ja, laat mij in mijn gang maar gaan. Nu ben ik eens aan de beurt. Ja, het kan echt gebeurd zijn natuurlijk. Heb je hem in het land al veel gezongen? Nee, want hij is pas sinds van de week uit. Dus ik ga vanavond hier de primeur doen. Ben je nog zenuwachtig ervoor? Ja, eigenlijk wel. En vooral omdat ik hem dus voor de eerste keer live op de radio ga doen, is het natuurlijk heel spannend. En ook benieuwd hoe het publiek daarop gaat reageren. Maar ik heb er heel veel zin in. Heb je me wel stiekem aan een paar fans laten horen? Ja, dat wel. Ik ben toch heel nieuwsgierig hoe iedereen erop reageert. Dus natuurlijk thuis en aan mijn vrienden en familie en fans. Die hebben hem al gehoord. En ja, hun reacties waren ontzettend enthousiast. Dus ik ga ervan uit dat het wel goed gaat komen. En speciaal voor de kijkers van TV Oranje komt er ook een clip bij. Ja, dat klopt. Er zit een hele mooie, gezellige clip bij. Het is echt een vriendinnenclip. Ik speel daar met mijn eigen vriendinnen speel ik daar een clip. We zijn een ijsje aan het eten, poffertjes aan het eten. Gewoon eigenlijk een gezelligje dagje winkelen. En in welke stad gaan jullie dan zo'n dagje gezellig winkelen? Nou, we zijn deze keer in Laren geweest. Omdat we een klein beetje het Gooise vrouwen-effect wilden hebben. En ik zou zeggen, kijk op YouTube. Susanna Veldmeijer, laat mij in mijn gang maar gaan. En oordeel zelf.